Het is net te beschreeuwen, dat gevoel dat het mij houdt. Machine op het wetter, dat viel goed, dat viel vertrouwen. Ja, eigenlijk fantastisch. Ja, vol optredens aan en natuurlijk uit en thuis die het hartstikke mooi dien had. Eigenlijk boven verwachting, dus daar ben ik super trots op eigenlijk. Dus, en nog afsluiten maar knallen, dus ja dat was gewoon fantastisch. Daar doe ik er wel een beetje voor, dat is mooi. Het is bloot voor mij wel hobby. Zeg maar. Ik doe het omdat ik het echt mooi vind om te doen. Om die creativiteit een beetje kwijt te kennen. En gewoon lekker speedy, want dat jouwt me ontzettend volle voldoening. Trek zat een potje voetbal, is dit voor mij echt iets wat echt voldoening jou. Dus ja, dat droopt me eigenlijk. Ik denk eigenlijk dat niet meer, dat ik het niet meer zo... en ik vind een hobby Mike wel wat kostjes in, maar hè, met wil ik wat goeds deel zeggen. Ja, dan neemt het wel serieus. Ja, dat wel, ja. Zucht de wind, heller on, gooi de touwen nou maar los. Als ik het helemaal in mijn handen viel, ja, dan baat het wat mij. U den thuis, maar je koor, kop omheen, want het gaat om. Nee, ja, ik zie het een keer op mijn joentje, zie ik thuis en toen kreeg ik een berichtje van de skipper, Luc Elzinga. En zat de meesten, nou ik wel weet, ik kon van Jism. En sinds 2023, het Jism dan een scootje, de Uten thuis. En toen kwam Luc eigenlijk maar het idee, we het even een festival maken. Die had altijd, Luc had altijd ideeën. Die is altijd bezig met. En dat is wel echt vet, dit is leuk. Dus toen ben we eigenlijk bezig om met schreeuwen. En eigenlijk ik denk, een dag. Ik eigenlijk grotendeels eigenlijk al op papier staan. En hebben het uitwerken en dan ziet ze en die zei, oh je bent wel bezig. Dus hebben het uitwerken en daar wie het nummer. En ja, dat een fantastisch ding. Ook nog in het Friesk. Ja. Voor het eerst. Ja. Nou, de tweede keer, hè. Mijn lot hebben we onderwijs aan, maar dat wie niet echt een eigen nummer, hè. Dit is echt een eigen nummer. Dus even een uitstapje, hè. Al het scootje werden maar op vaart, viel ik mij zo vrij. En de top 100. Ja. Ja, helemaal mooi. We gaan het hier in man knallen. Ja, dat is voor mij echt fantastisch. Ja, ik lees er eerst nog gewoon in. Ik dacht, nou ja, maar het zit net in. Dus ik doe een keer van, oh, verrek. 60, hartstikke mooi. Ja, dus dat is echt fantastisch. I've been hiding my tears for much too long. Thought I could carry the world on my own. I built a wall around me as high as I could go. Ik dacht, hoe ben ik eigenlijk? Nou ja, eigenlijk precies hoe ik beschreeuw eigenlijk. Ja, ik giet altijd dat vragen, hoe is het jongen? Ja, best jong. Maar ik geef het soms helemaal het best. Weet? Ik denk dat het heel herkenbaar is voor hele volle mensen. Dat is eigenlijk een beetje die masker voorhoudt. Dat eigenlijk de sterker liek is dan dat werkelijk echt best. You opened my eyes and made me understand. I know I got a lot to learn and I think I always do. I love you like no one else can do.